Ik ben Willem de Jong, ik ben 73 jaar en na 40 jaar onderwijs ben ik eigenlijk weer omgegaan naar wat ik vroeger bij ons heid deed. Want deze Paul die had ons heid vroeger behandelen. Ik ben Nico Tilstra en ik ben een jaar of bijna 40 jaar geleden in Eenenwoude komen wonen. En toen ben ik er vrij snel in de vrije tijd in het riet gaan helpen met maaien. Nou, sinds een jaar of 7, 8 hoef ik niet meer te werken voor de kost. Ik doe nu alleen maar dingen die ik leuk vind of die ik belangrijk vind. En een van die dingen is riet snijden. Dit geeft beweging en dit hou je ook vol, omdat het leuk is. Ja, en dan kun je in eigen tempo bepalen. En als je mijn broer wilde zijn, dan krijg je weer in het rijdt weer en uit het onderwijs. Toen zei hij van, dat wat jong? Ik zei, ja, dat is zo rustig. Ik zei, er ben geen bandit zeuren, dat rijdt, zei niks. In principe wat het droeg is, zowel van boven als het rijdt zelf, dan ben we hier 6 dagen in de week. En in het begin, hier is het al wel in, doe ik dus na jaren weer begonnen. Dan we in maaien al wel aan de gang, hebben we wel in de t-shirt staan en dan kwamen mijn reden jerms thuis, net vanwege de zin, maar vanwege het rijdt. En de scootjes en de boten die zeggen we zielen van verrekt, dat moesten wij eigenlijk bijwijzen. Ja, en dan ben je mooi pensioen en dan sta je in Otterburg. Ja, nou, zie, ik kan moeilijk stilzitten. Dus dit is een uitkomst. Nou, je bent in de natuur bezig, buiten bezig, het is zwaar werk. Dat is op zich ook wel prettig. Sommigen zoeken dat in hardlopen en zo, maar dat is niks voor mij. Maar dit is iets wat je volhoudt. En 's winters hou je het anders buiten niet zo lang vol. Je maakt nog altijd wel flink onder de bak ook het seizoen. Ja. Maar ja, dat is gezond, hè. Dan hoekt de mensen net naar de sportskwaliteit. Hoewel wij er niet meer van hoeven te leven, is het natuurlijk zonde als dit verdwijnt. Vooral ook omdat je dan, als dit echt zou verdwijnen, dan krijgen natuurorganisaties de grootste problemen.